Goedemorgen allemaal. Gezellig dat jullie lekker meekijken. We hebben weer een leuk festijntje vandaag. Een mini festijntje. Waarin ik jullie de goodie bag mag showen die weer online staat. En dat is met hele leuke mask stencils van Studio Light. Ik heb al wat voorbeeldjes hier naast me liggen. En die ga ik jullie zo meteen ook laten zien. Ik ben een beetje verkouden, dus sorry daarvoor. Ik hoop dat, dat ik gewoon goed verstaanbaar ben en dat jullie er niet te veel last van hebben. Als jullie willen, dan mag je deze live natuurlijk even delen. Zodat iedereen mijn video ook terug kan vinden. Dus dat is ook wel fijn. Oh nee, Chantal, ben je ziek? Op balen zeg. Dat is niet fijn. Oh. Nou, ik heb hier ook nog een zieke hondje, dus ik was heel even een paar minuutjes later. Ik denk, die moet heel even nog gauw eruit voor mijn live. Dus als het goed is, gaat het nu helemaal goed komen. Daar gaan we voor. Ik ben even aan het kijken. Nou, ik zie lekker veel mensen al binnenstromen. Superleuk, gezellig dat jullie er allemaal zijn. En jullie zien het al, hè? De nieuwe mask stencils van Studio Light, waar ik ook lekker mee aan de slag ga. Die heb ik hier al in beeld liggen en die zijn echt fantastisch leuk. Ze lijken misschien zo dat je denkt, oh wat moet ik hiermee? Maar ze zijn echt fantastisch en je hebt zoveel mogelijkheden. Dus ik hoop dat ik dat ook sowieso in deze live onder andere kan laten zien aan jullie. Nou, vier nieuwe mask stencils. Eentje is er met cirkels. Dit zijn trouwens allemaal layered masks. Dus dit betekent dat je ze in laagjes over elkaar kan gebruiken. En als je naar het mask stencil kijkt, zit hier in het midden een streep. Dus dat betekent dat dit een mask stencil is en dit. Je zou ze ook los kunnen knippen. Ik laat ze gewoon lekker aan elkaar zitten. Dat is net wat je prettig vindt. Nou, als je op de achterkant van de verpakking kijkt, dan zie je ook dat je die dus over elkaar zo op deze manier heen kunt leggen. Dus dat is een mogelijkheid. En je kunt er natuurlijk ook weer hele andere dingen mee doen. Wat je ook kunt doen, is ze combineren met de shaker blisters van Studio Light. Dus die passen heel leuk weer op de cirkels. Zodat je daar gewoon eigenlijk een tof een inktachtig rondje achter je cirkel kunt maken. Dus dat is ook echt wel heel erg leuk, toch? Dus, dit is de cirkel pattern. En ze zijn nu allemaal in de aanbieding. Dus in die goodie bag. Die link staat ook boven mijn video. En ze zijn in de aanbieding, ze zijn een maal alle vier voor €23,99. En nu shop je de goodie bag voor €20,99. Dus dat is een hele leuke prijs. Deze is met blaadjes. Heel tof ook. En er zitten nog kleine accentjes die je daarbij kunt doen. Kijk, als ik hem omdraai, dan zie je dus hoe mooi resultaat je daarvan kunt creëren. Echt tof, hè? Dus dit is het autumn pattern. Dan hebben we deze. Dit is het, ja, moeilijk woord, checkered plate. Ik weet niet of ik het goed uitspreek, maar Engels is nog steeds niet zo goed. Er zijn met allemaal leuke streepjes. En die kun je dus, als je ze over elkaar heen doet, krijg je een soort van vierkantjes. Zoals je hier op de achterkant ziet. Tof wel, hè? En dan hebben we als laatste hebben we nog dit vierkant. En die heet dus square pattern. En dat zijn dus twee masks dus die aan elkaar weer zitten, allemaal dus, hè. Die je dus ook weer over elkaar kunt leren. En dan zie je op de achterkant ook dat dit een van de mogelijkheden is. En ook daar kun je weer een shaker blister mee combineren van de vierkant. Dus dat is precies zo gemaakt dat dat er ook in past, mocht je dat leuk vinden. Tof, hè? Nou, ik heb hier al wat voorbeeldjes liggen. Alleen met dit stencil heb ik nog niks gedaan. Dus ik dacht, die gaan we dadelijk lekker live doen. Jee. En ik zal jullie even wat laten zien. Ik heb namelijk deze leukers gemaakt. Hier zie je die blaadjes allemaal op. Kijk hoe mooi. Ik heb hier drie verschillende kleurtjes gebruikt. En die heb ik lekker in elkaar laten verlopen. Dus dat is wel echt gaaf, hè? Vind ik wel echt een toffe. Dat is dus die met die blaadjes die ik dan gebruikt heb. En als basisje heb ik deze nieuwe tag gebruikt. Daar kun je ook een boekje van maken. En die heet de Tag Journal. Er zit ook zo'n stripje bij. Die kun je dubbel vouwen. En dan kun je al die tags dus aan elkaar plakken. Dus dat is ook wel heel tof. Dus dan kun je er een tagboekje mee maken. Ik heb hem nu gewoon als een gewone tag gebruikt. Gewoon super leuk ook.
Dan die streepjes, die heb ik hier. Maar de kaart is nog niet helemaal af hoor. Ik was niet zo vlug. Kijk hoe leuk die is. Tof hè? Dus die kun je dan lekker inkleuren. Al die paddenstoelen ga ik nog inkleuren. Maar kijk, door die streepjes krijg je een heel tof accentje erbij. Ik vind het tenminste wel echt ontzettend gaaf. Tof hè? Dus die streepjes. Nou, dan kun je dus ook kiezen om ze in de lange weg nog hier bijvoorbeeld eroverheen te maken. Net wat je leuk vindt. Nee, ik geloof dat ik dat oversla, Yvonne. Nou, gezellig. Oh, ik zie dat jullie ook enthousiast zijn over de stencils. Leuk. Dus deze ga ik dan nog afmaken. Dan hebben we deze. Deze heb ik gemaakt met de cirkels. Echt zo leuk vind ik hem. En je kunt hem dus heel erg leuk combineren. Bijvoorbeeld ook met de stempeltjes. Dit zijn stempelafdrukjes van Sweet Stories. En die kun je dus ook heel leuk in die cirkels maken. Ik heb hier ook een stencil van Sweet Stories nog in verwerkt. Deze. Dus die kun je ook weer daarna erin leggen. Super leuke effecten krijg je dan. Tof hè? Dus dit is nog een tag dan die ik gemaakt heb. En ik heb dit kaartje gemaakt. En dan heb ik het stencil dus weer op een andere manier geleerd. Nou, dit kaartje mag je ook komen maken bij de Make & Take aanstaande donderdag in de winkel. En het is echt een hele leuke Make & Take waarin je allerlei verschillende inktjes mag gaan proberen. Dus mocht je denken van nou, ik wil heel graag met inkt aan de slag, maar welke moet ik kiezen? Want er zijn zoveel mooie inktjes. Kom dan gezellig donderdag naar de Make & Takes. En dan zijn er 4 verschillende Make & Takes waarin je kan deelnemen met alle 4 verschillende inkten. En bij mij mag je aanschuiven voor de Studio Light inktjes te proberen. En dan gaan we combineren dus met het leuke mask stencil van de cirkels. Of misschien wil je wel de vierkantjes gebruiken, dat mag ook. Dus daar gaan we lekker mee aan de slag. Dus allemaal lekker komen shoppen. Morgen ben ik er ook in de winkel. En dan van 10 tot 2. En dan gaan we wakzegels maken. Dus mocht je graag een wakzegel willen maken, kom dan ook gezellig morgen naar de winkel. En dan ga ik je daar allerlei tips en tricks over vertellen. Gaan we daar lekker mee aan de slag. Nou, ik heb hier eventjes een vierkantje uitgestanst. En daar wil ik op gaan werken. En ik heb hier gekozen, net als bij de kaartjes die ik zojuist allemaal liet zien, behalve die waar de paddenstoelen op staan. Met die paddenstoelen heb ik natuurlijk perfect coloring papier, want die wil ik gaan inkleuren met alcoholmarkers. Maar de rest heb ik allemaal uit smooth aquarelpapier gestand van Vase. En dat vind ik heel fijn papier om met inkt op te werken. Dat blendt heel mooi. En je kunt er ook heel erg fijn op spetteren bijvoorbeeld. Of met water op werken. Dus dat is gewoon echt heel erg fijn. Nou, ik heb hier al een vierkantje gestanst. En ik zei het al, ik wil deze mooie vierkanten erbij gaan gebruiken. En ik wilde dat gaan combineren met een mask stencil. Ik heb hier al een mask stencil klaar liggen. Even pakken hoor. Goed. Als het gaakt in een andere. Even kijken. Ah, jammer Beta dat je niet kan donderdag. Dan kom je vast weer een andere keer gezellig meedoen, hè. Nou, ik ga deze met die van Sweet Stories ga ik gebruiken. Ik kan hier wel een nummertje zien, maar ik weet eigenlijk niet hoe die heet. Dit is Masks 224 van Sweet Stories. En die heeft van die mooie lichtstralen, zeg maar. En ik vond het wel heel erg leuk om dat, zeg maar, als vierkantje hier op mijn kaartje te bevestigen. En dan deze erin. En dan hem daarna te gaan verder versieren, zeg maar. Dat is een beetje wat mijn idee is. Dus ik ga eerst dit stencil ga ik vastzetten aan mijn kaartje. En dat ga ik doen met gewoon wat stencil tape. Deze is ook van Studio Light. Echt hele fijne tape. Ik raad er wel aan om hem eerst eventjes op je shirt te plakken. Dan krijg je al een beetje stof aan je tape, waardoor die iets minder hard plakt. En dan kun je hem gewoon ook heel makkelijk weer eraf halen. Nou, ik ga dit dus even afplakken, want ik wil natuurlijk niet
dat mijn inkt zo meteen komt zitten op de plekken waar ik het niet hebben wil. En ik wil gewoon dit vierkantje, die grootste, die wil ik gaan maken. Dus de rest plak ik eventjes een beetje af. En dan zit hij ook meteen een beetje vast aan mijn papier, waardoor hij ook minder gaat schuiven. Dus dat is ook wel makkelijk. Nou, dan moeten we nog kleurtjes gaan kiezen. Wat zullen we doen? Wat zullen we doen? Kijk, dit zijn al die leuke drops van Studio Light, die inktjes. En daar gaan we dus ook mee aan de slag. Even denken, wanneer zei ik nou? Donderdag. Oh, erg. Ik haal al dagen door de war. Ik denk dat ik een beetje met blauw ga doen. En wat roze. Ik blijf het toch wel erg mooi vinden ook hoor. Blauw met roze. Of zullen we blauw met wat oranje gaan doen? Dat is ook alweer een keertje leuk, hè? Ja, ik denk dat ik... dan ga ik voor wat lichter blauw. Zo, blauw met oranje gaan we doen. Dus ik heb kleurtje 13 en kleurtje 10 heb ik gepakt. Vind je dit niet netjes, Juliette, hoe ik het dan heb? Ik vind het wel netjes. Ik vind het heerlijk, zo'n lekkere rommelbak waar ik lekker in kan grabbelen. En weet je wat het leuke hiervan is? Daar hutsel je een keer mee. En dan komen er andere kleurtjes in boven. Dan pak je niet altijd dezelfde. Dus dat vond ik eigenlijk wel een tof systeempje. Zo, dus ik heb kleurtje 10 en kleurtje 13. En natuurlijk heb ik de blending brushes hier bij me staan. Deze van Studio Light ook. Daar werk ik natuurlijk heel graag mee. Dus die pakken we er ook eventjes bij. Dan heb ik een blauw borsteltje nodig en eentje voor de oranje inkt. En ik heb mijn favoriete keukenpapiertje. Doe ik altijd eerst even mijn blending toeltjes en af, hè, zodat ik wel de goede kleur dadelijk eraan heb. Kijk, want hier zit nog best een donkere kleur blauw aan. Nou, poets ik hem eventjes goed uit, zodat ik dadelijk die lichtere kleur blauw gewoon goed op kan pakken. Zo. Dan pakken we dit mask stencil met die zonnestralen. Die pakken we er ook nog even bij. Je kunt er ook voor kiezen om eerst een licht kleurtje aan te zetten in het vierkantje. Ik ga daar nu niet voor kiezen, want ik vond het wel grappig dat dat witte gewoon eens doorloopt op mijn kaartje. Dus ik ga mijn mask stencil ga ik nou ook erbij pakken en die ga ik vastleggen. En je kunt ervoor kiezen om hem recht in het midden te leggen, die cirkel. Nou, ik kies ervoor om hem gewoon lekker uit het midden te leggen. Vind ik wel cool. En dan heb ik natuurlijk nog wat stenciltapejes hier in de aanbieding om daarop te plakken. Zodat hij ook weer goed vast zit. Ja, dat is waar hoor. Dan kan je al die kleurtjes wel heel goed zien als ze netjes naast elkaar in een doosje zit. Zo. Deze zet ik even vast. Even kijken. Oh, ik zie nog gezellig nog steeds lekker mensen binnenkomen stromen. Superleuk, dames, dat jullie ook lekker mee gaan kijken. Nou, ik heb hier dus nu twee mask stencils over elkaar heen gezet. En ik denk dat ik mijn buitenrand wat meer met oranje aan wil zetten. En hier om die cirkel heen wat meer met blauw. Ah, ik twijfel. Nee, ik doe hem hier om de dingen heen. Doe ik hem met oranje. En andersom doe ik hem daarna met blauw. Kijk hoe mooi. Ik heb hier dus die oranje kleur heb ik net opgepakt. En die zet ik aan om die cirkel heen. Dan laat ik hem dadelijk uitstromen naar blauw toe. Ik doe bewust hier dadelijk ook een beetje blauw. Want anders heb ik het gevoel dat ik hem maar half heb aangezet. Dus ook weet niet. Ik vind dat het dan weer terug moet komen. Verrassend, hè, dames, dat ik eens een keertje mijn mask stencil vast ga zetten. Dat doe ik normaal namelijk nooit. Maar ik dacht, als ik met twee over elkaar heen doe, is dat toch wel eventjes heel handig. Good morning, Carol. Ja, dat kan ik wel goed in het Engels, hè. Misschien moet ik het ook gewoon eens wat meer gaan proberen. Ik denk dat ik een heel eindje kom, hoor. Maar... Kijk, ga ik hem hier ook nog aanzetten. En hier aan de zijkant een beetje. En dan ga ik die oranje kleur ga ik weer erbij pakken. En dan ga ik hem een beetje waar ik gestopt was net. Dan ga ik weer aanzetten zodat hij een tussenkleurtje krijgt. Tussen blauw en oranje. En dan wordt het een beetje groener. Vind ik ook wel heel tof. Dan laat ik hem heel voorzichtig even zo uitlopen met die zonnestralen mee. En dan denk ik dat we een tada effectje gaan krijgen.
Dit is een, die bovenste is een stencil van Sweet Stories. En dat is mask 224. En de onderste die ik gebruikt heb, dat is een nieuwe van Studio Light. Wacht, mijn stencil zit hier, mijn tape zit aan elkaar. Ik ga hem even zo. Dat is met die vier kantjes, de square pattern. En die shop je nu in de goodie bag voor €20,99 met vier stencils tegelijk. Dus vier layered stencils. Echt heel tof. Nou, ik moet hier even voorzichtig doen dat ik die stralen niet kapot trek natuurlijk. Nou, mijn eerste mask kan ik al verwijderen. Kijk nou. Oeh, dit wordt spannend. Ja, tadaa, Monique. En deze ga ik ook even voorzichtig verwijderen. Ik denk dat ik hem zo wel al even voorzichtig af kan halen. Oh, misschien wil ik toch iets. Wacht, ik doe hem even terug. Zo. Ik ga denk ik hier in het midden, ga ik hem toch een beetje aanzetten met wat oranje. En een beetje uit laten gloeien, want ik vind het toch weer leuk. Anders vind ik hem wel heel wit. Hoe eigenwijs ben ik soms, hè? Soms zie je het ook als je stencil eraf wil halen, dat je denkt, ah, het is eigenlijk nog net niet helemaal. En dan kun je nog een beetje aanpassen. Even kijken hoor, want ik was naar jullie opmerkingen aan het kijken toen ik bedacht, oh, nou doet hij niet meer. Whoops. Even kijken. Nou, ik ga hem nu dus echt afhalen. Oeh, spannend. Kijk nou, hoe tof. Dan krijg je dus dat mooie mask echt heel duidelijk en mooi in een vierkantje. Nou, dat kan je natuurlijk ook met de cirkels doen, hè. Dit is toch echt super tof. Daar had ik nog een ideetje mee, hoor. Maar ik ga eerst even mijn stencils een klein beetje weer schoonmaken. Nou, ik kan je vast vertellen, die stencils ga ik niet helemaal schoon krijgen. Maar dat geeft mij niks. Ik denk altijd, als die niet meer afgeeft, dan is het prima. Dan kan je ook zien dat ik hem gebruik. Dus helemaal goed. Gaaf, hè? En zo simpel. En dit techniekje wat ik nu doe met een stenciltje. Dat kun je natuurlijk ook doen met je stempels. Dus dan leg je je mask er neer. En dan ga je stempels gebruiken. En in dat figuurtje stempelen bijvoorbeeld. Dus dat is echt super leuk. Even kijken waar ik mijn mask stencils laat hoor. Want als ik ze heb afgedaan moet ze natuurlijk nog een beetje drogen. Ik leg altijd een papiertje even onder de plek waar ik het ga afdoen. Dan komt die inkt niet weer allemaal op mijn werkblad. Zo. En dan, hij geeft nu niet meer af, maar je ziet nog wel die kleuren. Dat geeft mij dus niks. Als hij maar niet meer afgeeft aan mijn volgende project. Dat vind ik het belangrijkste. Even kijken. Nou, dan heb ik hier dus gewoon echt al iets super tofs. Wat je zou kunnen doen, is die kleurtjes terughalen en daarmee te gaan spetteren. Als je dat leuk vindt. Ik kies er nu op dit moment niet voor. Ik zeg altijd wat je zou kunnen doen. Maar ik doe het lekker niet. Grappig, hè? Het zijn mogelijkheden, toch? Krijgen jullie misschien weer leuke ideetjes van. En wat ik wel ga doen, is ik heb hier een standsetje klaargezet. Deze, die heet Tickets and Labels. Die is ook van Sweet Stories. En er zit een heel leuk hartje in. En ik dacht dus, als ik dat hartje ga uitstansen, dan past dat precies hier zo bij dat zonnetje erin. Dat vond ik wel een leuke combi. Dus ik ga eventjes een stukje papier stansen. Oh, dat moest ik eigenlijk even anders doen. Stop. Stop, stop, stop. Of wacht, nee, ik ga misschien wel glitterpapier doen. Stop niet, stop niet. Even zoeken hoor, dames. Want ik moet even kijken waar ik alles gelaten heb. Ik ben natuurlijk een paar dagen mee naar de beurs geweest. En nu heb ik alles hier gewoon teruggepropt. Dus ik moet even zoeken waar alles is. Kijk, ik dacht misschien is deze wel leuk bij. Deze fairy tale glitter. En dan een beetje deze. Omdat er toch ook een overloopje van oranje naar blauw zit. Wat een beetje groen wordt. Dacht ik misschien is wel leuk om die kleur hard erin te maken. En dat is dus van het glitter paper patch fairy tale van Studio Light.
Eens even kijken. Ik ga hier mijn hartje opleggen. En dan ga ik hem uitstansen. Ik doe dat eventjes met mijn mini stansmachientje. Super handig. Echt zo tof, hè? En weet je wat nou ook zo leuk is? Als je hier nou nog een vierkantje achter doet. En die dan iets groter is. En je met inkt weer aanzet. Of een lekker zwarte of zo. Net wat je wil. Kijk nou. Deze gaan we een beetje verhoogd daarop plakken. Dit hartje kan weer even terug. En hoe simpel, hè? Met die kaartjes kun je dus gewoon lekker clean en simpel kaartjes maken. Ik hou daar wel van. Ook zeker als je even snel een kaartje moet hebben of zo. Dan heb je toch wel echt iets mega tofs. Maar gewoon wel echt even lekker snel. Even kijken. Ik ga hier achter dat hartje ga ik een stukje foam tape plakken. Oh, Jolanda, die hoesjes waar ik mijn papier en mijn mallen in heb zitten. Die heb ik ook bij Noor en zo gekocht. Alleen... die zijn met tijden steeds niet leverbaar. Dus dat is een beetje lastiger. Kijk, deze komt hier. Oh, ik moet die trouwens nog niet opplakken, want ik wil nog spetteren. Ik ga even met zwart spetteren. Nou, er zit al foamtape onder, dames. En ik ga even met zwart wat spetteren. Ik doe dat heel graag met de Dutch Doobadoo Gesso. En dan pak ik gewoon een kwastje wat ik heb, pak ik erbij. Zo. En dan gaan we daar gewoon een beetje spetters mee aanbrengen. Vinden jullie het leuk om zo meteen ook nog een ander maskstencil te zien? Dan kan ik vast even bedenken wat ik wil gaan doen. Ja, wel spetteren, maar niet met mijn inktkleuren spetteren. Ik ga even voor zwart spetteren. Gewoon omdat het kan, hè, dames en heren, misschien ook wel. Ja, jullie willen ook nog een ander maskstencil zien? Top. Ik dacht, misschien is het wel leuk om die met die blaadjes te laten zien ook aan jullie. En wellicht kunnen we die ook verwerken in bijvoorbeeld cirkels of zo. Wordt trouwens wel een beetje lastig misschien. Ik denk dat ik hem gewoon even zo doe. Anders ga ik het mezelf ook wel een beetje lastig maken nu. Ja, de wasmachine is altijd uit te stellen, joh. Kijk, ik heb het eerste kloddertje heb ik afgedaan en dan de tweede... Doe even daarnaast testen, hè? Dan weet je hoe groot je druppels worden. En dan kun je hem gewoon lekker eroverheen spetteren. En bij mij gaat dit ook nooit precies, hè, dames en heren. Het is altijd gewoon maar een beetje doen. En zien wat eruit komt. Haha, zit ik jullie allemaal van de huishoudelijke klusjes af te houden, dames? Er is nog tijd genoeg voor straks, toch? Eerst moet er lekker geknutseld worden en inspiratie opgedaan worden. Want gaan jullie nog lekker aan het knutsel vandaag? En wie ga ik zien komende week nog? Morgen of overmorgen in de winkel? Daar ben ik natuurlijk wel even benieuwd naar. Zo, nou, ik heb hier dus lekker wat spetters op. Mijn hartje die kan daar ook op. Even kijken, dat kan ik wel al voorzichtig doen. Die spetters zijn natuurlijk nog nat, maar als ik daar even voorzichtig... Zo met een pincetje doe, dan komt dat wel goed. Kijk nou, dit is toch helemaal leuk zo. En nou, oh, ik zie het dan al voor me, gewoon met een zwart papiertje erachter. Wacht, ik pak even een zwart papiertje. Ik moet hem nog even stansen dadelijk hoor, maar even voor jullie beeld. Kijk, als je dus zo'n randje dadelijk met zwart erachter doet, dan wordt het toch helemaal leuk. Kan je ook weer een zwarte en dan weer een witte bijvoorbeeld achter doen. Of een zwarte en een beetje een oranje. Vind ik ook wel mooi, denk ik. Dus dat is wel tof. En dan moet hier natuurlijk wel een tekstje of zo bij. Maar ik dacht, we hebben van Kraftlab heel veel van die leuke tekstjes. Zou ik deze doen trouwens? Die is ook tof, een keertje erbij. Van de Love Circle. En dan is woordje love. Ik heb die hier nog zelfs. Zit hier nog zelfs in gestanst. Ha, beter kan niet.
Kijk, het woordje love. Misschien moeten we die wel een beetje kleur gaan geven. Maar dat kan wel, denk ik. Of juist gewoon wit. En dan doen we een beetje verhoogd. Dat is ook mooi, hè? Zullen we hem gewoon wit laten? Past die wel echt helemaal mooi bij mijn kaartje, toch? Dus even kijken. Ik doe deze even erachteruit. Maar die komt er straks dus nog achter, hè? Een zwart papiertje. En dan gaan we het woordje love gaan we opplakken. Zo. Ga ik even stukjes gewoon van die foam van 2 mm ga ik erop plakken. Zodat die lekker verhoogd zit. Ik vind dat altijd wel een mooi effect. En dan moet je eens kijken wat je eigenlijk maar weinig nodig hebt om zo'n tof kaartje te maken. En ik heb hier nu dan de vierkant gebruikt. Als je de goodie bag shopt zitten er dus ook die cirkels in. Dus dan heb je echt zoveel leuke mogelijkheden. En dus ook die streepjes, hè, die zijn ook zo leuk. En de blaadjes, die we zo meteen nog eventjes gaan laten zien. Even deze nog door midden knippen. En dan zit die, denk ik, wel goed verdeeld. Een beetje prutsen, maar dan krijg je ook wel, toch? Hopskee. Oh, ik weet niet hoe het bij jullie is, maar het is hier zo benauwd nog boven. Ik heb hier net even ventilator aangezet. Even wel op afstandje, maar dan voel ik soms een beetje een briesje. Maar ik heb nu alweer helemaal warm. Oh, en volgens mij moet mijn hondje weer naar buiten. Zit te grommen. Dus dat moet ik eigenlijk ook zo wel even gaan doen. Maar ik wil even nog laten zien hoe dat met die layer het werkt. Kijk, deze plak ik dus een klein beetje door dat vierkantje heen. En dan krijg je superleuk het woordje love erbij. Kijk nou hoe mooi. Tof, hè? Ja, het is echt heel warm nog. Shiva, kom maar aan, meisje. Even wachten nog. Nou, ik ga heel even nog dat stencil met die blaadjes laten zien. Dat had ik tegen jullie gezegd. Dat wilde ik graag laten zien. Dus deze leggen we even aan de kant. Ga ik het stencil even erbij pakken. En dan ga ik deze ga ik aanbrengen. Nou, wat ik ga doen, ik ga eerst de achtergrond doen. En daarna ga ik deze losse dingetjes erbij doen. Je kunt daarin kiezen voor meerdere kleurtjes bijvoorbeeld. Hè? Ik dacht, misschien vind ik het wel leuk om met groen en met roze te werken. Ik heb hier een beetje, wacht, lekker felgroen. Ook een felgroen. Felroze bedoel ik en felgroen, dat wilde ik. Dus ik heb kleurtje 1 en kleurtje 14. En dan ga ik gewoon eventjes... ik gebruik hiervoor het smooth aquarelpapier van Vase. Zodat je er ook nog lekker met water op kan werken als je dat wil. Nou, dan ga ik eerst even die blaadjes aanzetten. En dat doe ik ook gewoon lekker met 2 kleurtjes. Dus ik ga even kijken hoe ik hem mooi vind. Ik denk gewoon zo. Wacht, soms als je hem tegen het licht inhoudt, kan je hem een beetje beter zien. En dan kan ik hem aan de achterkant, zit hij hier tegen die lijn aan. En dan in het midden ongeveer. Dan kan ik de andere dadelijk ook wat beter positioneren. Nou, ik ga hem nu even niet vastzetten met tape en zo. Ik ga nu gewoon delen van die blaadjes doe ik groen. En delen van die blaadjes doe ik met roze. Zodat je gewoon een beetje een mengelmoesje krijgt. En de rest doe ik dus zo meteen wat over is, doe ik met de andere kleur. En je kunt dit dus lekker combineren, hè, met de kleurtjes die je zelf mooi vindt. Doe ik de roze. Oh. Dat heb je dus als je hem niet vastplakt en lekker eigenwijs bent altijd. Moet je hem ook wel gewoon goed vasthouden, deze. Dan krijg je dat niet. Dus het voordeel van stencil tape. Goed vastzetten. Gaat hij niet verschuiven. Krijg je gewoon een mooie achtergrond zoals de eerste. Hier nog een beetje roze. En
En als je ze dus over elkaar heen doet, krijg je weer een tussenkleurtje. Waardoor het allemaal gewoon ook heel leuk speels blijft. Ik ga even mijn vingers herpositioneren. Zo. Hopsakee. Kijk, en dan heb je dus al die mooie blaadjes. Gaaf, hè? En zie hoe mooi dat is als je die twee kleurtjes dus bij elkaar gebruikt. Nou, dan pak je dus bijvoorbeeld je tweede mask. Ik doe even die eerste even afpoetsen, hoor. Een papiertje erbij. Anders zit ik dadelijk in die... hoe heet het? In die inkt weer met mijn vingers in. Dat moeten we eigenlijk natuurlijk niet hebben. Kunnen jullie me nog volgen? Of als er iets onduidelijk is, laat het even weten. Oh, heel veel succes en sterkte. Heel veel succes met je revalidatie. Ik zat even niet op te letten, en dan mis je dat soort berichtjes ineens, hè. Zo. Nou, dan gaan we die andere kant pakken. Dus met die stukjes erop. En ja, je kunt hem dus eventjes tegen het licht inhouden om precies uit te vogelen waar dat hij zit. Dus ik doe dan heel even mijn lamp hier aan, dan kan ik het ook een beetje zien. Oh nee, toch niet. Ha, grapje. Ik kan hem ook zo omdraaien. Ik weet niet, ik denk dat jullie dat niet zien, maar als je hem dus op zijn kop andersom draait, kan ik dus een beetje, normaliter in ieder geval, even kijken of dat nu ook is. Mooi niet, zeg maar. Ja, een beetje wel. Dit ziet er echt heel wazig uit, denk ik, voor jullie. Excuus daarvoor. Nou, ik... Ja, zo. Ik moet hem gewoon tegen het raamlicht inhouden. Dan kun je dus die stukjes op elkaar puzzelen. Normaal, als je dit stencil gebruikt, dan kan je hem ook gewoon netjes aan laten sluiten aan die hoeken. Dus niet zo'n gekke tag en zo ervan gaan maken. Dan sluit hij gewoon goed aan en hoef je niet zo te zitten puzzelen. Nou, ik moet altijd een beetje anders doen. Dat weten jullie wel van mij, hè. Dus ik mag lekker puzzelen. En ik denk dat ik hem nu op de goede plek heb. Omdat ik dat denk, ga ik hem eventjes gauw vastzetten. Want dit gaat me natuurlijk niet nog een keer zo lukken. Dus ik heb hem even buiten beeld tegen het raamlicht ingehouden. Dat je kan zien. Want die streepjes komen dus op mijn blaadjes te zitten. En het is wel handig als die klein beetje klopt, zeg maar. Nou, ik ga me goed gaan het schokken. Ik heb geen idee of die nu goed zit, maar anders snappen jullie het idee wel, toch? Ja, altijd even lekker anders, hè? Maar dus als je normaal gewoon een dit stencil kun je eigenlijk beter eerst gebruiken. Dus gewoon op het formaatje van je stencil snijden. En dan je inkt bewerken en dan pas de tag erin stansen. Dat gaat veel makkelijker. Dan hoef je niet zo te puzzelen als dat ik nu aan het doen ben. Oké, ik ga weer voor deze leuke kleurtjes. Maar dan ga ik ze wat harder aanzetten. Dus ik ga weer ergens wat groen pakken, wat roze pakken. Maar dan druk ik veel harder op mijn borsteltje. Want ik wil dat die er donkerder uitziet als die van net. En dat doe ik weer op verschillende plekken op mijn tag. Normaal aai ik er een beetje overheen. Als ik hem donker aan wil zetten, zet ik er echt een beetje wat meer kracht op, zeg maar. Niet te veel, hè, want hey, we zijn geen krachtpatsers hier, hè. We houden nog wel een beetje van kaarten maken, een beetje subtiel. Zo. Oh, ik denk dat deze zo tof gaat worden. Ik hoop het. Altijd spannend. Zo, volgens mij heb ik alle stukjes gehad. Denk ik. Dus we gaan hem stiekem een beetje spieken. Ja, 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 ja. Oeh, deze is zo gaaf. Goed gemikt, goed gemikt. Kijk nou, hoe te gek is dit. Ik heb hier nog wel even die tape aan zitten. Moet ik even eraf halen. Ja, tada! Weer een tada effectje, hè?
Dat is altijd met inkt en stencils. Oh, kijk nou hoe mooi die is. Dus zo kun je hem dus over elkaar heen leggen. En dan, ja, ik heb nu dus 2 kleurtjes gebruikt, maar die ziet eruit als veel meer. Dat is toch super vet. Ik hou ervan. Ja, ik moet zeggen dat ik dit ook echt een mega tof stencil vind. Nou, dit was dus eigenlijk gewoon lekker wat ik jullie wilde laten zien. Dus als je gaat voor deze goodie bag, ga dan ook gewoon lekker ermee spelen. Wil je mijn voorbeeldjes in het echt zien of wil je lekker eerst onder begeleiding ermee spelen, kom dan lekker donderdag naar de winkel toe. Dan mag je een heel leuk kaartje bij mij komen maken in de Make & Take met ook de Studio Light inkten. En bij de andere dames, die hebben ook allemaal andere inkten waar ze lekker mee aan de slag gaan. Dus ik zou zeggen, wellicht tot donderdag en anders tot de volgende video weer. Dank jullie wel voor het kijken. Doei doei!